Verbazing bij schaapskudde Vokkenstaart in Midden-Delfland. Daar is tegen alle verwachtingen in een lammetje geboren. En dat is best bijzonder voor december. Dit is Bikkel, ook wel het Schipluidense kerstlammetje genoemd, geboren op 8 december. Bikkel dartelt vrolijk rond op de boerderij van Vokkenstaart. En dit kan je met recht een ongelukje noemen, hoewel de natuur geen ongelukjes maakt natuurlijk. Maar het is eigenlijk een foutje van ons eigenlijk, dat de rammen te laat bij de ooien vandaan gegaan zijn. Volgens Aad Kleiweg van de stichting Vokkenstaart komt het soms wel voor dat een lammetje in de wintermaanden wordt geboren. Het is maar net wanneer de ooien door de rammen worden gedekt. Maar de geboorte van Bikkel is voor Aad en zijn stichting toch wel extra bijzonder, zo tijdens de feestdagen. Om deze tijd van het jaar komt het niet voor. Het is in ieder geval niet de bedoeling. Dus een soort kerstcadeautje dan. Het zou wat wezen voor een levende kerststal. Normaal gesproken worden de ooien in oktober gedekt. En na een draagtijd van een maand of vijf is de lammertijd dan in het voorjaar. Maar ondanks het gekke moment om geboren te worden gaat het heel goed met Bikkel. Binnen een dag kon ze al naar buiten met de moeder. Want één lammetje bij één schaap, dat is en met deze temperaturen buiten totaal probleemloos.